gloria a Dios. Dios me ensina mi humana ricamente de presencia de nuestro Señor Cristo Jesús, que era abundantemente junto con cada uno de nosotros. Amén. Aleluya, gloria a Cristo Jesús. Dios está bom, hermano. Dios está bom, más que bom por tiempo nos cada uno de nosotros. Amén. Gloria a Cristo Jesús. Nos queda su nombre, nos queda glorificar su nombre. Y nos queda honrarle para siempre en presencia de nuestro Señor Cristo Jesús. Amém? Agora nós vamos cantar um cantigo rato como agradecimento para nós uma oração para dar graça no Senhor Cristo Jesus. Amém? Glória a Cristo Jesus. Para dar todo honor e a glória por ti. Amém? Aleluia. Se você não sai, cante junto comigo. Amém? Proceso. Gloria a Dios. Gloria, aleluya. En mi desespero, los que estaban huyeron. Pensé que sola estaría y que todo acabaría, que sería mi final. Mas en el proceso pude comprender que el amor de Dios nunca deja de ser. Él dijo que Él conmigo estaría y su presencia me acompañaría. Que me falte todo, menos su presencia. Que se vayan todos, menos el Espíritu Santo, que me quiten todo, pero algo jamás podrán lograr, que yo deje de adorar y glorificar. Aleluya, gloria Señor, gloria a Dios. El amor de Dios Él dijo que conmigo estaría y su presencia me acompañaría. Que me falte todo, menos su presencia. Que se vayan todos. Quiten todo, pero algo jamás podrán lograr, que yo deje de adorar y glorificar. Él prometió estar conmigo hasta el fin, en su amor no dudaré.
Dios, gloria a Cristo Jesús. Romana tremendo cantica, amén. Gloria a Dios Todopoderoso. Pues Dios merece tu honra y la gloria. Het is Bendita een Dios. geweldige lied. Glorie tot de Heer. Hij verdient alle eer en glorie. Laten we ons in oração de presença de nosso Senhor. Laten we gaan bidden in de aanwezigheid van onze Heer. Para dar graça na Senhor Deus. Om Hem te bedanken. Pedir Yahweh que Ele doe a nós. Voor deze dag dat Hij ons heeft gegeven. Amém. Glória a Amen. Cristo Jesus. Glorie tot de Heer. So, Ele merece toda a honra que Deus tem, irmão. Hij verdient alle eer en alle Ele glorie. merece toda a honra que glória, irmão. Hij verdient alle eer en alle O glorie. Senhor é Deus de graça e misericórdia. Want Hij is een God van genade. en Amém. barmhartigheid. Glória a Cristo Jesus. Tata, nós adoramos, Senhor. Vader, we aanbidden u. Tata, nós queremos glorificando o nome. Vader, we verheerlijken uw naam. Tata, nós sabemos merece toda a honra e glória. Want u verdient alle eer en alle glorie. Wat Deus grande, U Senhor. bent een grote God. Não tem outro Deus, Er meu is geen ander zoals u. Abo merece, U Senhor. verdient het, Toda Heer. a honra e glória, Alle eer Senhor. en alle glorie. Abo merece, U Senhor. verdient het, Heer. Tata, me te pedimos, Senhor. Vader, ik vraag u, De Heer. nome de Cristo In de Jesus, naam Senhor. van Jezus Para tu Christus. não que escuta, Voor Senhor. allen die gaan luisteren. Tata, laga boa palavra por llegar. Vader, laat dat uw woord mag komen. Laga boa palavra por llegar na coração, Laat dat uw Senhor. woord tot hun hart kan De komen. na casa, In Senhor. hun huis, De na Vader. mente, In Senhor. hun De gedachten, na Heer. coração, In hun Senhor. hart, De na Heer. espírito, In hun Senhor. geest, Heer. Tata, me te pedimos, Senhor. Vader, ik vraag u, Papia Heer. com não, Senhor. Spreek tot hun. Papia com não, Senhor Spreek Deus. tot ieder. Só não estou confiando, Want we Senhor. vertrouwen in u, Qual Heer. as coisas mais grandes, Want u kan nog grotere dingen De gaan nome de doen. Cristo Jesus. In de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Conta que pueblo de Hoe is het Deus. met het volk van God? Conta que pueblo de Hoe is Deus. het met het volk van God? Romano, nós temos, hein? Zijn we er vandaag, Nós broeders? temos, Romana. Zijn we er vandaag? Pastor Maticom. Waarom? Pastor Deus tem algo tremendo para nós saber. God heeft iets geweldig voor ons allemaal. Deus tem algo tremendamente para nós saber, God Romana. heeft iets geweldig voor ons Nós allemaal. precisamos te pedir em nome de Cristo Daarom ik Jesus. vraag u in de naam van Jezus Laat ons Christus. abrir nossa Bíblia Laten alweer. we onze Bijbel gaan openen. Pastor, mas o tópico de hoje tá? Want het thema van vandaag is: Seja humilde. wees nederig. E quanto de nós está humilde? Hoeveel van ons zijn nederig? Ou quanto de nós quer praticar a humildade? Hoeveel van ons wil dat in praktijk brengen? Pastor, eu hoop bem Want vele keren, que o orgulho Deus quer papia conosco. wanneer God tot ons wil E spreken, papia conosco diretamente. Hij kan niet zomaar tot ons spreken. Pastor, mas nós arrogante. Want onze E arrogantie nosso orgulho. en onze hoogmoed, Das trouble, nossa humilhação bem die delante. houdt ons tegen om te nederigen. Amém? Amen. Glória a Cristo Glorie Jesus. tot de Heer. Seja humilde, irmão. Wees nederig, broeders. Seja humilde, irmão. Wees nederig. Laten we ons Bijbel, ons Bijbel. Laten we het woord gaan openen Den Juan 3. in Johannes 13. Juan 3, Johannes 13, versículo 3 te 7. vers 3 tot en met 7. Amém? Amen. Juan 3, versículo 3 7. Juan 13, vers 3 tot en met 7. Palavra de Deus ensina aqui. Het woord van God zegt zo. Jesus estava a sa, kutata aduna poder riba turcos. Ku ela beni de Deus e ku etava também cerca de Deus. Pensei ela lanta for de mesa, kita supanha de arriba e mara panha na sua cintura. Depois ela baixa ao de conte e a começa a lavar pia de dos discípulos. Ku e panha mara na sua cintura e tabata seca na pia nan. Aí ega turno para lavar pia de Simão Pedro e Pedro disse: Senhor, abo, lava mi pia. Jesus a contestou: agora aqui, vou nota realizar aqui como está sendo, mas logo compreender depois que o turcos está atrás de lomba. Amém? Halleluja. Glória a Cristo Jesus. Glorie tot de Heer. Aqui nós acabamos de rezar Hier hebben we net gelezen que Cristo Jesus dat Jezus Christus quer demonstrar-nos algo. wil ons iets laten zien. Como nome está humilde. Hoe moeten we nederig zijn? Anche com essa quem está. Hoewel hij wist wie hij was, Anche com essa onde está vai depois. hoewel hij wist waar hij naartoe ging, E anche com essa hoewel hij wist consultado do poder e dat autoridade. de Vader hem de kracht en autoriteit gaf, Pero é que pensa-nos maar algo. hij wil ons iets zeggen. Anche com essa quem está. Ondanks hij wist wie hij was, Ela mostra-nos hij liet ons zien como para humilhar-nos hoe mesmos. wij ons moet nederigen. Nota para sombra nós tem
de dom ng aki. Het is niet omdat wij deze gave Não hebben. tá passando sobre essa que tem posição aqui. Niet omdat hij wist dat hij deze positie had. E não saco para humilhar Dat hij sumes. wist niet hoe hij zichzelf moet vernederen. Romana seja humilde. Broeders en zussen, wees nederig. Seja humilde de presença de Wees Senhor. nederig in de aanwezigheid van de Heer. Pastor, tá roupa importante que nós tivemos tonos humildade. Het is belangrijk dat we onze nederigheid laten zien. Pastor, ora como tá tomo humildade, Wanneer je het nederig laat zien, Deus pode usar o mais tremendo ainda. God kan je geweldig gebruiken. De como? Waarom? Gente arrogante Arrogantie mensen não pode humildade. kan geen nederigheid tonen. Amém? Amen. Para nós ter a atitude maneira que Cristo Jesus tem, Om de houding zoals Jezus te hebben. Romana, humildade não começa de nosso coração. Nederigheid begint bij ons, vanuit ons hart. Pastor, de como? Waarom zeg ik Pastor, dit? pelo qual que temos coração, Omdat wat in je hart is, te reflejar para fora. die weerspiegelt weer buiten. Pelo qual como temos coração, Wat je in je hart hebt, te se reflejar a pessoa que botar. dat weerspiegelt de persoon die je bent. Se você pensa que você humilde, Als je zegt je bent nederig, tá humilde é de bem a fora. die nederigheid moet van buiten komen. Pastor, se você resta em carta de Mateus 15, Maar als je de boeken van Matthäus 15 gaat não tá lo lezen, qual que de boca, het is niet wat in je mond komt, tá se a pessoa que botar. laat je de persoon zijn die je bent. Pelo qual que sale foi a boca. Maar wat uit je mond komt E lo qual que sale foi o en coração. wat uit je hart komt, Te se reflejar a pessoa que botar de Cristo Jesus. dat weerspiegelt de persoon die je bent in Christus Jezus. E Cristo Jesus quer todos os discípulos algo. En Jezus Christus wilde zijn discipelen iets laten Ah, zien. que como tem posição aqui, Ondanks dat ik deze positie me heb, tá humilha me mesmo de presença de Senhor. ik verneder mezelf in de aanwezigheid van de Heer. Ah, que me tem posição aqui, Ondanks ik heb deze me positie, tá humilha me mesmo de cara de me ik tata. verneder mezelf in de aanwezigheid van mijn vader. Me tá humilha me mesmo de gente, Ik moet mezelf niet vernederen in mensen, mas de gente tu humilha e humilhação de mim. maar mensen moeten nederigheid in mij zien, Quando sale foi meu coração. die uit mijn hart komt. De como? Waarom zeg ik Pastor, de dit? Filipenses 2:5 também, Want in de sabe? boeken van Filipijnen 2, Que o nome 5 é tem mesmo atitude que o Cristo Jesus tem. zegt, we moeten dezelfde houding hebben zoals Jezus Christus. Para nós ter atitude maneira Cristo Jesus tem, Om die houding te hebben als Jezus Christus, não mesmo tem atitude de nosso coração. wij moeten deze houding vanuit ons hart É hebben. humilhação que começa de nosso coração. Nederigheid begint vanuit ons hart. Amém, glória a Cristo Amen, Jesus. glorie tot de Heer Jezus. Pastor, mas de como? Waarom? Que vale para tom Wat voor nut dat je laat zien? e humilhação, De nederigheid, pero boa atitude tom outro maar je coisa. houding laat iets anders zien. Para que como que tom é arrogante, Waarom wil je die arrogante manier pero laten delante de zien? gente porque mostra com humildade botar. En dan in de gezicht van de mens wil je laten zien dat je nederig bent. Amém? Amen. Romate ora. Broeders en zussen, Deus que soms usa nós. wil God ons gaan Deus gebruiken. que mostra nós algo. God wil ons iets laten E tudo zien. qual que tem para mostrar nós. En alles wat hij ons wil laten zien, Dat escrever é book de Bijbel de het staat Deus. geschreven in het woord van God, de Pero da Bijbel. água de toma o tempo. Maar u moet de tijd De nemen reza é a palavra de om het Deus. woord te lezen. Caminha a palavra de você a nós. Waar het woord ons kan leren Compa humilhar nos met de presença de hoe Senhor. we ons moeten vernederen in de aanwezigheid van Tá God. roupa é importante, irmão. Het is belangrijk, Para broeder, todos humildade diante de Cristo om onze Jesus. nederigheid te laten zien voor Jezus Christus. Vamos comer de 1 Pedro 5 rato. Laten we de boeken van 1 Petrus 5 gaan nemen. 1 Pedro 5. Amém? Amen. 1 Petrus 1 Pedro 5, versículo 5 com 6. 1 Pedro 5, versículo 5 com 6. Palavra de Deus diz, tem bom escutar bom povo de Deus. Você que está jovem, me se someter na vossa anciana na igreja. Amém? Ok? Escuta bom que te diz aqui, não? Luister waar het woord zegt hier. Además, vosso mestre trata outro com humildade. Para sombras que toda cabeça, Deus te resiste não com orgulho, pero esta musa graça nas não com humilde.
Humilia boso mes anto y entregar boso de un man poderoso de Dios. Y na su debido tiempo lo alza boso. Amen. Amen. Petrus 5, 6. Het woord zegt bij 1 Petrus 5 vers 6. Als u zich buigt onder de sterke hand van God, zal hij u oprichten als hij vindt dat de tijd daarvoor gekomen is. 7 ook of niet? Zijn het ook 6, weet je? 5, vanaf 5, sorry, ik moet vanaf 5. Jonge mensen, doet wat de leiders zeggen. U moet in de omgang met elkaar nederig zijn. Want God keert zich tegen de hoogmoedig, maar hij is genadig voor wie nederig is. Als u zich buigt onder de sterke hand van God, zal hij u oprichten. Als hij vindt dat de tijd daarvoor gekomen is. Amen. Amen. Então, nós acabamos de We hebben net gelezen de versículo 5. in vers 5. Então, pensa, Het zegt, además, vosso turma se trata outro com humildade. jullie moeten elkaar handelen met nederigheid. Nós não trata outro com humildade, We irmão. moeten elkaar handelen met Pastor, nederigheid. se nós te pensa, Want als wij com nós te zeggen, cara de amor de Cristo Jesus, we wandelen in de liefde van Jezus tá pastor é Christus, amor de Deus coração. omdat deze liefde die ligt in ons hart. Se nós te pensa, Als wij com zeggen, nós estima nosso irmão, we houden van onze broeder en pastor zuster, estimação é que de nosso coração. want deze liefde die blijft in ons hart. Se nós te pensa, nós trata nosso irmão com humilde, Als we zeggen, we handelen onze broeder of zuster met pastor, nederigheid, humilhação é que de nosso coração. want deze nederigheid die zit in ons hart. Pastor, de como? Waarom zeg ik Sua dit? palavra te pensa, God zijn woord que zegt, nós pensa trata outro com humildade. we moeten elkaar aan handelen met nederigheid. Não passou rede te mira nós, Niet omdat de mens ons ziet, nós pensa mira meneer orgulho. moeten wij hoogmoed gaan worden. Não, Nee, que damos mes, wees uzelf. que damos mes. Wees uzelf. Trata outro que amor de Cristo Jesus. Handel elkaar met de liefde van God. Humilhamos mes de presença de Deus. Verneder uzelf in de aanwezigheid van God. Pastor, Cristo Jesus sabe onde está bij. Want Jezus Christus wist waar hij naartoe Cristo ging. Jesus sabe quem está. Jezus wist wie hij was. Anche questa que tem toda posição, Hij wist dat hij alle positie in zijn handen was. ela é igual a seu discípulo. Maar hij werd gelijk aan zijn discipelen. Assim que é bom op zijn discípulo. En zo kon hij zijn discipelen ook opbouwen. Ora como humilhamos mes, Wanneer je jezelf nedert, vou ajudar outro crescer de presença do Senhor. kan je een ander laten groeien in de aanwezigheid van de Sua Heer. palavra te sigue Het bisa. woord zegt ons verder. Deus te resiste é muito orgulhoso. God weerstaat allen die hoogmoed zijn. Deus te resiste é muito orgulhoso. God weerstaat allen die hoogmoed zijn. Não seja orgulhoso, irmão. Wees niet hoogmoed, Per se humilde de presença do maar Senhor. wees nederig in de aanwezigheid van God. Pero ele pensa claramente, Het zegt hier, pero ele mostra graça na esnanco to humilde. hij laat genade zien aan allen die nederig zijn. Se você é graça do Senhor Deus, Als je de genade van de Heer wil, humilhamos mes de presença do Senhor. nederig uzelf in de aanwezigheid van God. Este pensa versículo Het 6. zegt verder op vers 6. Humilha posso mes anto e entrega posso de een man poderoso de Deus. Buig onder de sterke hand van God en zal hij u oprichten. Amen. Humilha Amen. posso mes de presença do Senhor Deus. Nederig uzelf onder de aanwezigheid van de Heer. Romano, para que você é orgulho? Waarom hoogmoed worden? Para que você é arrogante? Waarom een arrogantie gedrag? Caminho para demonstrar o amor de Cristo Jesus. Terwijl je de liefde van God kan laten zien. Caminho para demonstrar a humilhação na Cristo Jesus. Terwijl je de nederigheid kan laten zien. Mas Van só corta Jezus bom, Christus. man. Want weet, Ora como humilhamos mes, wanneer je jezelf nedert, Deus pode alçar-bo. God kan je verheffen. Pero ora pode alçar-bo mes, Maar wanneer je jezelf verheft, Romana, Deus te humilhar-bo completamente. God verneder je. Pero seja humilde, Romana. Wees nederig. Seja humilde na presença do Senhor. Wees nederig in de aanwezigheid Seja van de humilde na Heer. presença de Wees Deus. nederig in de aanwezigheid van de Heer. Vou pôr tua posição como Je potem. kan van alle positie hebben dat Pero er se is. você não pode humilhar-bo mes, Maar als je jezelf niet kan nederen, vou te começar a handel de bo mes carne da datheid. dan ga je handelen uit de vlees. Nós como ser humano, Wij als mens não podemos representar a humanidade. kan de humaniteit niet vertegenwoordigen. Pero nós humilhar nós
Nos orgulho delante. Want we zetten onze hoogmoed vooruit. E hoor moet precisar do orgulho En wanneer delante. je jezelf je hoogmoed vooruit zet, Onde é humilde mens de Cristo sa queda. waar is dan de nederigheid van Jezus in jou gebleven? Seja humilde de presença de um Senhor. Wees nederig in de aanwezigheid van de Heer. Vamos comemorar in Colossenses 3. We gaan de boeken van Colossensen 3 nemen. Colossenses 3, versículo 12. 3 vers 12. Que te bisa? De Colossenses 3, versículo 12. E te bisa? Dios a su esposo. Boso ta su pueblo santo. Que él estima. Percebiste boso com compaixão, misericórdia, bondade e humildade. Mansedumbre e paciência. Amen. Het woord zegt in Colossensen 3:12. God heeft u uitgekozen. Hij houdt van u. Kleed u daarom met innerlijke medeleven, goedheid, nederigheid, zachtaardigheid en geduld. Amen. Verdraag en vergeef elkaar als iemand iets tegen u heeft. Amen. Glória a Cristo Jesus. Volg hierin het voorbeeld van Christus die u zonder meer vergeven heeft. Amen. Glória a Deus. Que te bisa? Que te bisa? Wat zegt hij? Hij zegt, e te bisa Het claramente, zegt, ele escolhe boso. hij heeft u uitgekozen. Mas o boso está o seu pueblo está santo que ele estima. Want u bent zijn heilige volk die hij lief had. Tá pensando, te bisa? Daarom zegt hij, Biste boso com compaixão, kleed u zelf met misericórdia, innerlijke medeleven, goedheid, bondade, goedheid, humildade. nederigheid. Amém, pueblo de Amen, Deus. volk van God. Nós estamos pensando nós que toda coisa que Deus tem ensinado de nós. We moeten ons aankleden met alles wat God van ons verwacht. Gente que está humilhar seu mês, Iemand die zichzelf neder, sabe como se apresentar seu mês como humilhação diante de Cristo die Jesus. weet hoe hij zichzelf moet vertegenwoordigen voor de aangezicht van Jezus Christus. Que me seja humilde na presença de Wees Deus. nederig in de aanwezigheid van God. Vamos ser misericórdia. Je moet genade Vamos ser tonen, tom compaixão. medeleven, Vamos ser tom bondade. goedheid, Vamos ser tom misericórdia de Deus. de zachtvaardigheid van God, Vamos ser tom paciência de het Senhor. geduld van God. Pastor, nós que Deus tem paciência Want conosco. we willen dat God het geduld met ons Pero nós heeft, pensamos que tom paciência com o maar outro. wij hebben die geduld niet voor een andere. Roma não seja orgulho. Broeders, zuster, wees niet hoogmoed. Não seja arrogante. Wees niet arrogant. Pero laga Deus guiando, Boruma. Laat de Heilige Geest u Laga leiden. Deus guiando, Senhor. Laat God u leiden. Laga Deus guiando Laat completamente. God u leiden. De nome de Cristo In de Jesus. naam van Jezus Seja Christus. humilde. Wees nederig. Laga não seja humilde, Laten we Roma. nederig zijn. Pastor, mas dico. Waarom zeg ik Ora dit? como está humilde. Wanneer je nederig Deus bent, pode usar o mais poderoso ainda. God kan je gebruikelijk wonderbaarlijk. Ora como está Wanneer humilde. je nederig Deus bent, pode usar o mais simples ainda. God kan je nog simpel gaan Pero gebruiken. beta o arrogante Maar banda. leg de arrogante Beta aan de kant. o orgulho um bande. Leg hoogmoed aan de kant. Cristo Jesus sabe, nós sabemos We claramente hebben net gelezen. que Cristo Jesus com a tão sua misericórdia, Jezus Christus toonde zijn ele tão genade. sua humildade Hij toonde zijn na nederigheid sua discípula. aan zijn discipelen. Pastor de como? Waarom? É que se nós algo Hij wil ons hier que iets nós leren. está humilde delante de Cristo Dat Jesus. we nederig moeten zijn voor de aangezicht van Jezus Christus. E para nós estar humilde delante de Cristo Jesus, Om nederig te zijn voor de aangezicht van Jezus, nós precisamos tomar compaixão com o outro. moeten we compassie en goedheid tonen aan een andere. Amém? Amen. Glória a Cristo Glorie Jesus. tot de Heer Jezus Christus. Lo qual como ele traz explica você não, Wat irmão. ik hier wil uitleggen, Romano não está humilde. we moeten nederig zijn. Nós onde que nós vai não está humilde. Overal waar we heen gaan, moeten we nederig zijn. Não está humilde com roupa e atitudes arrogante não, We irmão. moeten niet iemand met een arrogante houding zijn. Pero nós precisamos toda compaixão de Cristo Maar Jesus. we moeten de goedheid van Jezus Christus Vamos laten zien. Filipenses 2 comigo, irmão. Laten we de boeken van Filipijnen 2 gaan nemen. Filipenses 2 comigo. Filipijnse vers 2. Filipenses 2 versículo 5 de bisa. Filipijnen 2 vers 15. Amen. Versículo 5. Sorry, vers 5. E de bisa.
Bosse mensen die mesmo attitude com Cristo Jesus estava da ting. Dice. Blijf erop toezien dat uw innerlijke houding moet zijn zoals die van Christus Jezus. Versículo 6 também, Vers 6 zegt, Anche que estava da mesma com Deus, e não queria para na seu mesmo direito de que era igual na Deus. die, hoewel hij de gestalte van God had, zich niet heeft vastgeklemd aan zijn goddelijke rechten. Versículo 7 também, Vers 7. Não. Ela põe-se banda, ela vira mesmo com cativo e vira igual na gente, e agora ela aparece como gente. Integendeel, hij legde zijn grote macht en heerlijkheid af, nam de gestalte aan van een dienaar en werd een mens. Versículo 8 também, Vers 8. ela humilia su mes, ela vira obedecido até na morto, sim, morto na cruz. Herkenbaar als mens vernederde hij zich en gehoorzaamde tot het uiterste, zelf tot in de dood aan het kruis. 9 também, Vers 9. Pensei, Deus alcena el lugar de mais alto e aduna el nombre que arriba tu outro nombre. Daarom heeft God hem de hoogste plaats en de allerhoogste titel gegeven. Romana, Broeders, para você mesmo atitude que Cristo Jesus tem, jullie moeten dezelfde houding hebben zoals Jezus não Christus. mesmo tonos humildade. We moeten onze nederigheid tonen. Nós mesmo gente não precisa tonos humilde a cada persona. We moeten de nederigheid laten zien aan iedere persoon. Anche que o ende ofendebo. Ondanks je wordt beledigd door een ander. Anche que o ende tá maltratado. Ondanks je wordt slecht behandeld door een Anche ander. que o ende tá sundrando bo. Ondanks ze maken geschreeuw tegen je. Para de como de bisa aqui. Waarom zeg ik dit? Pastor na parte Cristo Ze Jesus. hebben Jezus Christus geslagen. Nan ascupiele. Ze hebben op hem gespuwd. Nan Ze abaftele. hebben hem klappen gegeven. Nan abatiele. Zwiepen gegeven. Terela que era Maar humilde. Jezus bleef nederig. Dicom. Waarom? Pastor deed se hij dat? você quer botar em Cristo Jesus. Maar als je weet wie je bent in Jezus Christus, Para que pusta boca? waarom ga je de mond praten met een andere? Se você quer botar em Cristo Als je Jesus. weet wie je bent in Jezus Para que eu Christus, tomo arrogante? waarom een arrogantie Para que eu tomo gedragen? orgulho? Waarom een hoogmoed gedragen? Para que eu tomo a botar mais culturende? Waarom laten zien dat ik beter ben dan een Cristo Jesus andere? está botar mais com nós tour. Jezus Christus was meer dan ons Pero allemaal. ela toma sua humildade. Maar hij liet nederigheid zien. Até na cruz. Tot aan het Ele kruis. que sim a nós Hij algo. wil ons hier iets leren. Dor que ela lava de pia de seus discípulos. Doordat hij de voeten van zijn discipelen Que waste. bisa nós. Hier wil hij ons Anche laten como tem tour e gave. weten, ondanks je hebt alle Anche gaven, como tem tour e dom e. ondanks al deze gaven, Anche como tem tour e posição e não. al deze positie, Você que se humilha o mês de presença do je Senhor. moet leren jezelf nederen in de aanwezigheid van de Heer. Ruma tanto como não por humilhar o mês de presença do Senhor. Zolang je jezelf niet nederig kan houden in de aanwezigheid van God, Você não tem persona dan ben je niet een que persoon te cama conforme a palavra de Deus. die wandelt volgens het woord van God. Se você não tem a atitude de Cristo Als je Jesus. de houding van Jezus Christus niet kan laten zien, Você não tem persona dan ben je geen persoon que te cama conforme a palavra de die Deus. wandelt volgens het woord van God. O ene que te cama conforme a palavra de Deus. Iemand die wandelt volgens het woord van Então o God. ene que te toma sua humilhação na Cristo Is Jesus. iemand die nederig laat zien tot Jezus Christus. O ene que te toma a humilhação na Cristo Jesus. Iemand die nederig laat zien aan Jezus Então o Christus. ene que te cama conforme a palavra de Deus. Zo iemand wandelt met het woord van God. Pueblo de Deus. Volk van God. Nós precisamos de atitude wanneer Cristo Jesus Wij tem. moeten de houding hebben zoals Jezus Christus. Nós precisamos de gente com compaixão com We Cristo Jesus. moeten mensen zijn die compassie, die lief, goedheid laat zien. Humildade começa de parte para dentro. Nederigheid begint van de binnenkant. É amor que começa de parte para De dentro. liefde begint vanuit de binnenkant. Não parte para fora. Niet vanuit de buitenkant. Paciência começa de parte para dentro. Geduld begint vanuit de Tudo binnenkant. qual que não me tom, Alles wat we moeten laten zien, me tom de parte para dentro. die begint vanuit de Desse me se binnenkant. sale bem a fora. Dat moet van buiten Desse me se komen. reflejar lo qual que me parte para
para dentro, Dat mano. moet weerspiegelen wat binnen is. Mas se nós também se nós estamos juntos de Want Deus, als we zeggen we zijn kinderen van God, nós estamos obedecendo na Deus palavra moeten we também. ook gehoorzaam zijn aan E het como woord essa van tão em God. humilhação da Deus. En laat zien de nederigheid van God. Mas sua palavra sim a Want nós. zijn woord leert ons. Que ela humilha su mes. Hij nederigt zichzelf. Sim, ela humilha su mes. Ja, hij nederigt zichzelf. Tena morto. Tot aan het kruis. Pa ami pa abo por ta salvar awe. Zodat ik en u gered mag zijn vandaag. Romana seja humilde. Broeders en zusters, Seja wees humilde. nederig. Wees nederig. De presença de In Senhor. de aanwezigheid van de Heer. Dus dos de crônica, né? Want in de boeken van 2 Kronieken, Banco é como, pueblo de Deus. Dos crônicas 7. Dos crônicas 7, versículo 13 e 14. 2 Kronieken 7, vers 13 en 14. Dos crônicas 7, versículo 13 e 14. Que com a palavra de Deus também no versículo 13. Wat zegt het woord bij vers 13? Por suceder, como está ser cielo, de maneira que o aguaceiro não cai, of minha ordem dela cochinan, para não comer tu cos, for de riba mundo, of minha amada pester, bom de mi pueblo, ches quatro revisa, se é hora em mi pueblo, que está pertenecendo na missão, humilhada mes, resanami, buscar-me, converter, stop de seguir, riba mal caminda, e ora ei, lo me escucha, for de cielo, lo me perdonanan, picanan, e lo me riba ba, nan terra, liberará nan terra. Je segundo bisa, e ora ei, lo me weta turende, e curesa, for de lugar a que bom wowo, e lo me escucha nan oração. Amen. Receba. Het woord zegt, als ik de hemel sluit, zodat er geen regen valt, of als ik de sprinkhanen zwemmen beveel, dat zij al uw oogsten moeten opeten, of als ik de pest onder u laat uitbreken, en mijn volk zich vernedert en bidt, mij weer zoekt en breekt met zijn zondige praktijken, dan zal ik vanuit de hemel luisteren, zijn zonde vergeven en het land weer gezond maken. Ik zal aandachtig luisteren naar elke gebed dat wordt uitgesproken op deze plaats, die ik heb uitgekozen en afgezonderd als mijn eeuwige woonplaats. Mijn ogen en mijn hart zullen daarvoor altijd zijn. Amen. Amém, pueblo de Deus. Amen. Que continua sucedendo for? Wat gebeurt daar buiten? Que continua sucedendo for? Wat gebeurt daar buiten? Você ter um bom tempo ou um mau tempo? Zie je een goede tijd of een slechte tijd? Que continua sucedendo for? Wat gebeurt daar buiten? Tudo é coisa que tu suceder. Al dit moet gebeuren, Mas é pueblo de Deus tem que ser humilhando want mesmo. het volk van God moet gaan leren om zichzelf te vernederen. Aí chega a hora De tijd is para aangekomen você botar o título em banda. om je titel, toch? Yeah. Je titel aan de kant te zeggen. Aí chega a hora De moment is para aangebroken começar a humilhar o mesmo lá desse Senhor. om jezelf te nederen in de aanwezigheid van de Heer. Pueblo de Deus. Volk van God. Pueblo de Deus. Volk van God. Deus que seja nós. God wil ons iets laten Quando nós zien. temos que humilhar nos Dat we mesmos lá moeten depois de Deus. onszelf nederen in de aanwezigheid van de Heer. Digam. Waarom? Para a roupa é Het importante, is irmão. belangrijk, broeders. Se nós humilhar nos Als we mesmos, onszelf nederen delante da presença do voor de Senhor, aanwezigheid van de Heer. Deus que está todo-poderoso, God die almachtig is, nos escuta nós. zal naar ons Deus que luisteren. está maravilhoso, God die geweldig is, nos escuta zal nós. naar ons Pero luisteren. tá bom, Maar irmão. u moet Tem que zichzelf humilhar o mês. nederen houden. Tá bom mesmo, irmão. U moet zichzelf nederen Ah, houden. bom mês. U moet zichzelf nederen Nós houden. todos. Wij allemaal Tem que ser puta título banda. onze titel aan de kant E zetten. começa a buscar a presença do En Senhor. begin de aanwezigheid van de Heer te Você zoeken. vai com. Waarom? Se você Als je wil para Deus escutar, dat God naar je luistert. se você Als je wil Deus entender, dat God luistert naar je. humilhar
Humilhamos mes. Nederig jezelf. Humilhamos mes. Nederig jezelf. Pueblo de Dios. Volk van God. Dobla rodilla. Buig je knieën. Dobla Buig je rodilla. knieën. Começa a orar na Senhor. Begin te bidden tot de Heer. Pois o costo que só Want de. er moet situatie moet Pois é pueblo de gebeuren. Deus aqui. Want het volk van God Tem hier que poder arrogante um moet bande. alle arrogantie aan de É kant pueblo zetten. aqui. Het volk hier Tem que buscar maneira de humilhar na moet mesa. een manier zoeken om zichzelf te E dobla nederen. rodilla. En buig De knieën lá de Cristo Jesus. voor Jezus Pastor, mas Christus. de como? Waarom? Do rodilla tem que doblar. Alle knieën moeten buigen. E cada língua tem que En alle confessar. tongen zal Que moeten Cristo beleiden Jesus é o Salvador. dat Jezus Christus onze Que pronto redder no is. bini. Spoedig zal De gran komen. poder e In glória. groot macht en glorie. Romana dobla vos Dus rodilla. buig jullie knieën. Dobla vos rodilla. Buig jullie knieën. Humilha vos mes. Neder jullie zelf. Não larga vos título. Laat niet dat je titelen Stropa vos não. jullie tegenhouden Tu busca vos Senhor. om jullie God te zoeken. Romana, humilha vos mes. Neder jullie zelf. Tem a presença In de de Senhor. aanwezigheid van de Passei Heer. na Deus por alça Zodat vosso. God jullie kan verheffen. Não larga rede de alça Laat niet vosso. dat de mens jullie moeten verheffen. Pero larga Deus alça Maar vosso. laat de Heer jullie verheffen. Deus te bisa. God zegt, Tu és não. allen Com humilha na die mes. zichzelf nederen De minha in presença. mijn aanwezigheid. Lo me escuta não. Ik zal naar hun Pero luisteren. que abo tá Maar assim? wat doet u? Que abo de Wat garde wil assim? u gaan doen? Porque que de ribo pois tu te lo? Wil je op je eigen titel drijven? Ou porque humilha bo Of mes? je wil jezelf nederen? Romana no humilha bo so mes. Broeders, neder jullie Pa zelf. rede tu comira. Zodat mensen moeten gaan Não zien. tá rede tu comira bo so humilha bo Het is mes. niet de mens die ze moet u zien Pero nederen. Deus tu mira com qual coração bo humilha bo God moet mes. zien met welke hart u zichzelf Ora como você nederen. dobra por Wanneer dia. je leert je knieën te Deus buigen, mesmo alçado. God zelf zal je verhogen. Ora como você dobra por Wanneer dia. je leert je O knieën te humilha bo mes buigen de presença en de jezelf Senhor. te vernederen in de Deus que aanwezigheid tá van todo poderoso. God almachtig. Ele alça vosso Hij irmão. zal je verheffen. Ele glorifica. Hij zal je verhogen. Ele iluda vosso. Hij zal zijn naam laten Dê seu zien. nome En santo. jullie allemaal helpen in zijn heilige naam. Que eu te pensa aqui não? Wat zegt het No hier? versículo 13. Vers 13. Por soso de começar a cielo, Kan het zijn dat ik de hemel heb gesloten? se te com. Waarom? É qual que tu com soso de. Dit moet gebeuren. Ser cielo tu com ordo será. De hemel moet dicht gaan. Dalla cotina tu com começa a comer. Spreekhanen moeten gaan eten. Cos malo tu com soso Het de. slechte moet gaan gebeuren. Mas sim, é pueblo Om aqui. het volk Quando te te laten consegue zien rumo na mes. dat we onszelf moeten nederen. É pueblo de Het Deus. volk van God. É pueblo escorrido de Deus. Het gekozen volk van God. Tem que conseguir buy back. Moet leren Tem que buy teruggaan. back. Teruggaan. E dobla rodilha. Knieën gaan buigen. Vacina na tu cozinha. Zodat ze kunnen leren. Ah, você tá crise como em Salvador. Jezus Christus aannemen als hun enige redder. Passou de com. Waarom? Versículo 14 da Bisa. Vers 14 zegt. Se ora aí, é pueblo que está perto desse nome só, humilhar na mes, reza nami, buscar-me e convertir, stop de seguir riba mal caminho. Amen. 7 toch? Não, versículo 14. Halleluja. 7:14. Bij de aanwezigheid. 2 Kronieken 7 is en mijn volk zich vernedert en bidt, mij weer zoekt en breekt met zijn zondige praktijk. Dan zal ik vanuit de hemel luisteren, zijn zonde vergeven en het land weer gezond maken. Amen. Amen. Se mi pueblo, Als mijn volk, pueblo escuchar-me bom. luister naar mij. Esto pisa claramente. Het woord zegt hier Se duidelijk. mi pueblo, Als mijn volk que está pertenece a mim, tot mij behoort, na mim só. tot mij Esto alleen. pensa no outro. Het zegt niet tot een ander. Esto pensa na mim. Het zegt tot mij. Humilha na mes. Zichzelf nederen. Reza na mim. Weet tot mij. Buscar-me. Mij zoekt. E converter. En verander. Lo me escucha na Ik cor de cielo, zal irmão. vanuit de hemel naar hun luisteren. Que conta tu manos, humana? Wat Hou nos tegen. houdt ons tegen? Que conta stroba nos? Wat houdt ons tegen? Que conta stroba nos? Wat houdt ons tegen? Pueblo de Deus. Volk van God. Escucha-me, mi bom. Luister naar me.
Que quando Deus trobando por de humia por de presença de Cristo Wat Jesus. houdt u tegen om uzelf te vernederen in de aanwezigheid van de Heer? Que quando Deus trobando por escuta a palavra de Deus. Wat houdt u tegen om naar het woord te luisteren? Para o dobra mordeia converter diante de Cristo Om uw Jesus. knieën te buigen en bekeren in de aangezicht van Jezus Christus. Deus não te gusta de arrogante. God houdt niet van arrogante mensen. Deus não te gusta de orgulho. God houdt niet van hoogmoedige mensen. Deus não gusta de alça su mes. God houdt niet van mensen die zichzelf verheffen. E Deus não gusta de jaloezie. En God houdt niet van jaloezie mensen. Se você quatro te costa Als em, je deze 4 dingen zijn, mas você costa em também para ter bom coração. dat is wat in uw hart woont. E humildade não também para de bom. En nederigheid woont niet in u. Humildade começa de bom coração. Nederigheid begint vanuit uw hart. Bondade começa de bom coração. Goedheid begint vanuit uw hart. Amor começa de bom De coração. liefde begint vanuit uw hart. Ruba paciência começa de bom En coração. geduld begint vanuit uw hart. Se nós que de mesma atitude que Jesus tem, Willen we dezelfde houding hebben zoals Jezus laga nos Christus? crude nem nos coração Laten para we mim. onze hart eerst gaan Passou tá bom zoeken. coração, Het is uw hart tá reflejar bom para fora. die weerspiegelt uw buitenkant. Tá lo qual como tem de bom coração, Wat in uw hart zit, te sente pertenecente para fora. dat is wat weerspiegelt É buitenkant. pessoa como tá agora De aqui, persoon die u nu bent, te sente lo qual como pipa de bom coração. dat is wat in uw hart leeft. Passou renda humilde, Een nederige persoon, renda que também contrata humilde, iemand die zegt ik ben nederig, te sente pessoa que tem amor para su romano. dat is een persoon die de liefde heeft voor zijn broeder of zuster. Se bota pensa, Als u zegt bota um que tá cana de amor, dat u met de liefde van God wandelt, te sente pessoa que tá tão em humilhação. dat is iemand die nederig laat zien. Te pensa todo que tem mesmo atitude maneira Cristo Dat Jesus is tem. iemand die laat zien dat hij dezelfde houding heeft als Jezus Se Christus. nós te pensa, Als wij nós zeggen tá homem e mulher de Deus, dat wij mannen en vrouwen van God zijn, logo nós começamos a estimar outro que é amor de Cristo laten we Jesus. van elkaar gaan houden met de liefde van Jezus Se Christus. nós te pensa que nós estimamos nosso irmão, Als wij zeggen we houden van onze broeder en zuster, logo nós mesmo tem a atitude de Cristo Jesus. laten we de houding gaan hebben van Jezus De Christus. humilhar nos mes. Dat onszelf te vernederen, Não chega diante de gente, kom niet in de aangezicht van een mostra andere quanto humilhação botinho. en laat zien hoe nederig je bent. Me não me se mira por Ik humilhação. hoef je nederigheid niet te zien. A mim não tem mestre de mim Ik esse. hoef dat niet te zien. Pastor Baticom. Waarom zeg ik Não dit? tá a mim de sungo também ordem bo. Ik ben niet de persoon die u gaat Não oordelen. tá a mim sungo também rusgar bo. Ik ga u niet Pastor da oordelen. Deus também rusga bo coração. Want God gaat uw hart oordelen. Pastor se nós também sa, Als wij que nós zeggen, estima nosso irmão. we houden van onze Se broeders. nós também sa, Als wij que zeggen, nós tem compaixão com nosso we irmão. hebben medeleven met onze broeders. Se nós também sa, Als wij que zeggen, nós tem pessoa que tem a mesma atitude que Cristo dat we Jesus. dezelfde houding hebben als Laga Jezus nos Christus, tone. laat dat zien. De Bíblia é a palavra de Deus. Door het woord van God te Não cana leven. bana de palavra de Deus. Wandel niet naast het Of woord, riba é a palavra de Deus. bovenop het woord Pero van logo God. nos cana conforme a palavra de Deus. Laten we wandelen met het woord van Laga God. nos começa a Bíblia Cristo Jesus. Laten we Jezus gaan leven. Estamos de pretender Cristo En Jesus. doen alsof dat we Jezus hebben. Pastor, mas a roupa é Want het importante. is belangrijk. Se Deus te pensa, Als God se zegt, o povo que te pertence a mim, het volk die tot mij behoort, laga começa a ter compaixão de Cristo Jesus. begin de medeleven te tonen zoals Jezus Se Christus. o povo que te pertence Als a het mim, volk die tot mij behoort, começa a handlar maneira a palavra de Deus te begin te pensa. handelen zoals het woord Não van maneira God a zegt. mim te pensa. Niet zoals ik dat Pastor, zeg. me mestre canaribe caminha de perfeição. Want ik zelf wandel op de weg van Me te perfectie. pensa como me dá Ik perfeito zeg ainda. niet dat ik perfect Pero ben, me te canaribe caminha de maar ik perfeição. wandel wel op de weg van Door de perfectie. Kiko. Door wat? De praticar humildade todo dia de novo, como está lá no Roseia. Iedere dag in praktijk te brengen het nederigheid terwijl ik nog steeds adem. Me não te pretende humildade. Ik doe niet alsof ik Pero nederig me te ben, canaribe caminha de humildade. maar ik wandel weg op de weg van nederigheid. Amém, pueblo de Deus. Amen, volk van God. Sabe, você tá pensa? Daarom zegt Se de me Heer, pueblo als mijn volk humilhar na mesa zichzelf e nederigt convertir, en verandert, convertir, verandert, de hoop
een belediger Mas não a convertir ainda. voor allen die nog niet zijn veranderd. Es não a convertir. Allen die zijn bekeerd, Es não a compreender a palavra de die Deus. zijn de mensen die het woord hebben begrepen. Es não a convertir ainda. Nog niet hebben bekeerd, Es não a bunda na orgulho umbanda die hebben ainda. nog steeds hun hoogmoed niet aan de kant Dan gelegd. é es não a arrogante Dat ainda. zijn nog mensen die met arrogante houding wandelen. Pero se botar Maar humilde, als je nederig bent, se botar bicho botar humilde, als je zegt je bent nederig, cana com a palavra de Deus. wandel met het woord van God. Handle com a palavra de Handel Deus. vanuit het woord van Começa a God. viver Cristo Begin Jesus. Jezus Christus te Começa a leven. ter a atitude de Cristo Begin de Jesus. houding van Jezus Christus Passou te para laten Cristo zien. Jesus. Want Jezus Christus, Anche com essa quem está. ondanks hij wist wie hij was, Anche com essa cunda está bai. omdat hij wist waar hij naartoe ging, Anche essa com qual posição está tem. ondanks hij wist welke positie hij had, Ela tão sua humilhação. hij liet zijn nederigheid zien De lava seu pia de discípulan. door de discipelen zijn voeten te Para mostrar wassen. a bo. Om u Para mostrar a en mim. ik. Não tá título tá tel. Het is niet de titel die telt. Não tá título tá Het is tel. niet de titel die Tá telt. é misericórdia tá Maar tel. het is de genade die É telt. amor tá De tel. liefde die É telt. bondade tá De tel. goedheid die É telt. humildade tá De tel. nederigheid die É a telt. palavra que me bate em Het woord bom. moet in u leven. Dat é gente que prende a palavra para abo. Het is niet mensen die het woord moet brengen en doen voor jou. Pero abo tu prática é a palavra de Deus que tá Cristo Jesus. Maar u moet het woord dat Jezus Christus is in praktijk brengen. Halleluja, prijs de Heer. Seja humilde. Wees nederig. Seja humilde para etatura. Wees nederig voor u en allen. Tá roupa é importante, Het is irmão. belangrijk, broeders, Para nós estar humilde no lado de Cristo dat Jesus. we nederig zijn in de aanwezigheid van Jezus Christus. Você aqui está triste, irmão? Weet je wat triest is? Como está tão arrogante? Je toont je arrogantie houding. Bota tão atitude humana como tem. Je laat zien de vleeselijke mens die je bent. Pero é demonstração de Cristo Jesus para lá atrás. Maar de demonstratie van Jezus Christus liet je achter. É amor como esse tem para lá atrás. De houding die je moet hebben en de liefde die je moet hebben liet je achter. Qual é Efésio para mim? Laten we de boeken van Qual é Efésio Efeze para mim? gaan nemen. Efeze. Efésio 4, versículo 2. Efeze 4 vers 2. Que coisa bisa? Wat zegt het woord? Dice. Het woord zegt, wees nederig en vriendelijk, heb geduld met elkaar, verdraag elkaar vol liefde. Oh, aleluia, praise the Heer. Glória a Deus. Receba minha mais. Receba minha mais. Receba duidelijk duro para tu compreender. Wees nederig en vriendelijk, heb geduld met elkaar, verdraag elkaar vol liefde. Eta bisa, Het zegt, seja humilde. wees nederig Manso e tenha paciência en vriendelijk e suportar outro com amor. en heb geduld met elkaar. Seja humilde, irmão. Wees nederig. Quem que te costava? Wat kost het u? Quem que te costava, irmão? Wat kost het u? Para tomar humilhação na una e outro. Om nederig te laten zien aan Para elkaar. que que quebra outro? Waarom elkaar afbreken? Para que que quebra outro, Waarom irmão? elkaar afbreken? Se o ene ofendemos, Als iemand je hebt beledigd, seja humilde. wees nederig. Se o ene abortamos, Als iemand je een klap gaf, agradeces Deus. bedank de Heer ervoor. Se o ene assim malo contribui, Als iemand je slecht doet, bendice da glória na onda nascida. zegen deze persoon en geef eer aan de Só para Heer. a outra riba caminho de perfeição, meu Zorg irmão. dat u op de weg van perfectie bent. Quizás não pode trazer também riba caminho de perfeição. Misschien daardoor kan u hem ook brengen op de weg van perfectie. Door de prática e atitude de Cristo Jesus. Door het attitude van de houding van Jezus Christus in praktijk te brengen. Então malo toch? Het is toch niet iets slecht? Então malo minha papi com bolsa. Het is niet iets slecht wat ik tot u spreek. Então cosco ma inventado. Het is niet iets wat ik zelf heb verzonnen. Então cosco
Maar kwe sabenta toch? Het is niet iets wat ik zomaar gooi. Die kom. Waarom zeg ik dit? Romana Christiana de brigande komt er die otro paloko. Want de christenen vechten elkaar zo voor niets. Pakiko nos no mesto humilde ku otro. Waarom niet nederig zijn met elkaar? Pakiko nos no mesto toon amor ku otro. Waarom niet de liefde van God laten zien? Pakiko nos no postimo otro. Waarom kunnen we niet van elkaar houden? Pa sombre se dani balki, Omdat deze mij een balk gooide, met dali baksteen. dan gooi ik hem terug met een baksteen. Que classe humildade que você Wat voor nederigheid is dit? Is het de atitude de Christus? Is dit de houding van Jezus Christus? Of de atitude de enemigo voor? Of de houding van de vijand daarbuiten? Is het laga na busnan? Dat laat ik over aan u. Que Isaías spam. Laten we de boeken van Jesajas gaan nemen. Isaías 66. 66. Isaías 66, versículo 2. Isaías 66, versículo 2. Então, bisa, tur lo que posso ta mira, ta mi própria mão atraha. Tur cos que ta existi, danki na mi mão. Ta esse mi ta bisa boso, a mim ta pone ante chão, riba gente humilde, com coração arrependido. Riba gente que está escutando minha palavra com temor. Amen. Receba me. Mijn hand heeft dat alles toch gemaakt. Amen. Zij zijn mijn eigendom. Toch rust mijn oog op de man met een nederige en verslagen hart die beeft voor mijn woord. Amen. Amen. Você escuta o pueblo de Deus? Hebben jullie het gehoord? Você vai escutar? Hebben jullie Mita het pode gehoord? receber. Ik lees het nogmaals. Turcos, aqui nós estamos papiando algo tremendamente Hier romano. spreken we over iets geweldigs. Aqui nós estamos papiando de Deus que cria turcos. Hier spreken we over een God die alles heeft gemaakt. Aqui que tem posição. Ondanks dat hij de positie Aqui had, que ele traz turcos. ondanks dat hij alles heeft gemaakt, Aqui que é por turcos. ondanks hij kan alles, Perto que ele toma sua humildade. maar toch liet hij zijn nederigheid Mas o zien. orgulho não tem jeito. Want hoogmoed bestond. Arrogante não tem jeito. Arrogant was niet in hem. Tem que te bisa. Hoor wat hij zegt. Turlo que boso tamira, tami própria mão atraha. Turcos que te isi de danki nami man. Danki nami. Ta esse mi ta bisa boso. A mi ta pone ante chão. Riba gente humilde. Com coração arrependido. Riba gente que está escutando palavra com temor. Amen. Halleluja. Mijn hand heeft dat alles toch gemaakt. Zij zijn mijn eigendom. Toch rust mijn oog op de man met een nederig en verslagen hart. Die beeft voor mijn woord. Amen, irmã. Amen. Anche Deus cria cielo e terra. Ondanks dat God de hemel en de aarde heeft gemaakt. Anche Deus se costa tremendo. Ondanks dat God geweldige dingen heeft gedaan. Portanto, também se costa tremendo. Misschien heeft u ook geweldige dingen gedaan. Cristo Jesus também se tremendo trabalho de bom. Jezus Christus heeft ook een geweldige werk in u gedaan. Portanto, se milagre na Misschien heeft grande. u grote wonderen gedaan. Portanto, se costa glorioso. Misschien hebt u glorieuze dingen Pero gedaan. Roman me que me Maar sapo. broeders, ik wil u Não laga zeggen. orgulho subir boca Laat cabeça. hoogmoed niet tot je hoofd Não komen. laga arrogante subir boca Laat cabeça. arrogant niet tot je hoofd Não komen. laga o pecho subir, Laat Roman. uw borst niet gaan omheffen. Pero seja Hef uw borst humilde. niet, maar wees nederig. Seja humilde tu ora pai. Wees nederig altijd. Deus gosta gente humilde. God houdt van nederige mensen. Eu oro como tu En humilde. wanneer je nederig bent, Deus pode usar uma falta com a gente God arrogante. kan je nog groter gaan gebruiken met tegenovergestelde van een arrogante persoon. Amém, pueblo de Deus. Amen, volk van God. E nós vai ter nos En we lasto. gaan in onze laatste vers Pedia tchau, voor deze dag. Me espero que você não orbe nisso que palavra aqui. Ik hoop dat jullie gezegend zijn met deze woorden. Que você salmo para mim. Laten we het boek van Psalm nemen. Salmo 149. 149. Psalm 149. Salmo 149. Versículo 4. Pedia tchau, em nome de Cristo Jesus. Salmo 149, versículo 4. Palavra de Deus me ensina aqui.
como Señor está encantado con su pueblo y tiene corona de victoria para humilde. Receban. Want de Heer houdt van zijn volk, hij bemoedigt en bevestigt de mensen die zich aan hem onderwerpen. Amen. Amen. Het Nederlands zegt het anders. In Nederlands zit de bisa hoop ik outro. Espera de bisa kinana. Na versículo 4 bolere sele. E de bisa. Como Señor está encantado con su pueblo. De Heer houdt van zijn volk. E tem corona de victoria para humilde. Heeft hij een kroon van overwinning voor de nederigen. E tem corona para aburman. Hij heeft een kroon voor u, broeders. E tem corona para Een aburman. kroon voor u, E tem broeders. corona para amiruman. Een kroon voor mij. E tem corona para mi casar Voor também. mijn vrouw. E tem corona para tu rende. Voor allen. Pero cosa pode Maar quase. één ding moet u doen. Seja humilde. Wees nederig. Seja humilde. Wees nederig. Se você está humilde, Als je niet nederig bent, vamos por isso corona de vida. kan je de kroon des levens niet ontvangen. Posso aí arriba, Want daarboven não tem orgulho. is er geen hoogmoed. Aí arriba, Want daarboven não tem arrogante. is er geen plaats voor arrogantie. E tabisa, Het zegt, Senhor está encantado. de Heer houdt. Senhor está De Heer encantado. houdt van. Ele está Hij encantado. houdt van. Mas não com tua humildade. Voor allen die nederigen Ele está laat encantado. zien. Hij houdt ervan. Isso não com tua humildade. Voor allen die nederig laat Então, zien. com hoop tremendo se Het está is iets heel geweldig A dit. nossa tonos humildade Dat we nederig laten zien iedere dag opnieuw. Halleluja. Deus está bom. God is goed. Pueblo de Deus, Volk van God. dank je. God bedankt u. Pueblo de Deus, dank je. Volk van God, dank u. Pueblo de Deus, hoop dank je. Ik zeg jullie nogmaals dank Para todos u não allemaal. escutando me. Voor allen die hebben geluisterd naar me. Se me ofendemos, Heb ik u beledigd? perdonar para o mesmo. Vergeef mij, want het is voor uw eigen goed. Pero dele a predicação que para mim, irmão. Deel deze prediker voor mij, alsjeblieft. Não para eu enal sami. Niet om mij te verheffen. Me que para eu enal Ik sami. wil niet dat mensen mij verheffen. Na deur de alça a mim. Niet mij. Pe essa Cristo Jesus Maar está mais verhef Jezus Christus, die meer dan mij en zijn woord. Ebo tem alça. Hem moet je hem verhogen. Ebo tem alça. Hem moet je verhogen. Pero não te bisabo. Maar ik zeg dit Em nogmaals. nome de nosso Senhor Cristo In de Jesus. naam van onze Heer O Jezus pronto que Christus. ele ia também, irmão. Spoedig zal die komen. Ele bem também. Hij zal komen. Share a predicação aqui. Deel deze een predik. Share para mim. Deel deze woorden. Não te para mim aí, hope like. Het is niet voor de likes, Sua palavra está para e da tua. maar het woord is voor u en allen. Nós tudo é palavra de Voor Deus. ons allemaal is het woord. Amém? Amen. Prijs Então, de tenhamos Heer. dank je, Senhor. Vader, ik dank u, Heer. Dank je voor uw palavra. Dank u voor uw woord. Dank je para tu pessoa que poderá receber. Dank u voor allen die hebben ontvangen, Dank je dat Heer. ik agradecido Vader, ik dank para u toda pessoa que poderá escutar. voor allen die hebben geluisterd. Bendicionando, Senhor. Zegen hun, Heer. Bendicionando, Senhor. Zegen Deus. hun, Heer. De nome de Cristo. In de naam van Jezus Christus Amen. bedank u. E Amen amen. en amen. Pueblo de Deus. Volk van God, Mas dank je mesmo. bedankt Como eu poder dentro da nossa dat casa. ik in uw huis binnen mocht komen. De nome de Cristo. In de naam van Jezus Amen. Christus. Amen, hermanen. Amen. En denk erom. Midden in de week, aanstaande woensdag. Ik zeg nu hoe laat, maar ik weet het ook zelf ook niet. Bereid jezelf, want er komt een belangrijke preek. En deze preek is voor ons allemaal. Ik vraag je in de naam van Jezus Christus, als je niks te doen hebt, luister naar deze preek van Gods wil. Amen. Ik verwacht je om te komen luisteren en help mij om in Gods aanwezig te zijn. Amen. Prijs de Heer. Bless you.